U heeft ze de afgelopen weken vast wel gezien in de polder. Grote borden waar politieke partijen hun verkiezingsposters op hebben geplakt. Ook aan lantaarnpalen zijn de affiches te vinden. Maar ook op kartonnen borden langs de weg maken politieke partijen reclame. Commerciële partijen, zoals het circus dat tot en met vandaag in Hoofddorp stond, mogen dat echter niet. Dit is een doorn in het oog van de circusdirecteur. Nou, kijk, wij vragen natuurlijk in 300 gemeentes in Nederland een speelvergunning aan. En tegelijkertijd vragen wij een vergunning aan om onze reclameborden te mogen zetten. En helaas wordt dat stevast aan een aantal jaren in Hoofddorp wordt dat geweigerd. Omdat men heeft dat uitbesteed aan een firma. En wie schetst mijn verbazing toen ik een dag of 10 geleden naar Hoofddorp kwam. Ik zag er allemaal borden staan. Dezelfde borden als die wij zetten, maar van de politieke partijen. Lijst 9, CDA, PvdA, weet ik wat er allemaal tussen zit. Denk bij mezelf, ja, hoe kan dat? Waarom mogen die politieke partijen dat wel en mogen wij dat niet? Dat zijn onze volksvertegenwoordigers, die moeten beslissen wat wij mogen doen. Nou, wij mogen van die volksvertegenwoordigers geen borden zetten om ons circus te promoten, wat heel belangrijk is. Want kinderen lezen geen kranten, kinderen die doen niet wat volwassenen doen. En doodzonde natuurlijk, want ik bedoel, het is toch een evenement, dat is toch heel leuk voor de bevolking van Hoofddorp. We genieten altijd van een behoorlijk aantal bezoekers als we hier zijn. Dus waarom mogen wij die borden niet zetten? Wild plakken, dat doen we al lang niet meer, omdat ik vind, ja, dat is uit de tijd. Vroeger deden de circussen, alle muren die stonden, die deden ze gewoon helemaal overplakken met leuzes van het circus. Maar dat vind ik niet meer kunnen. Maar deze borden zijn gewoon, die zetten we neer, die halen we ook weer weg. Dus daar heeft niemand last van. Dus wat dat betreft krijgt Hoofddorp, tenminste wat betreft het bordenbeleid, wat ons betreft, niet de schoonheidsprijzen.